centrum van Heusden, waar op die afschuwelijke nacht van 5 november het gemeentehuis werd opgeblazen. Na de eerste twee kerken was vervolgens het gemeentehuis aan de beurt, waarbij 134 dodelijke slachtoffers vielen. En daar gaat ons meer over vertellen Johan van den Ossenblok. Goedemiddag Johan. Goedemiddag. Kun jij vertellen over de bevrijding en hier het gemeentehuis? Ja, het was hier een vreselijke ramp. He, dus het, niet alleen het gemeentehuis opgeblazen, maar ook eigenlijk alle hoge gebouwen. He, dus de protestantenkerk, de molen opgeblazen. He, nou, hier op deze plaats, waar we nu staan, heeft het gemeentehuis, het stadhuis gestaan. He, het huidige stadhuis is een klein beetje verplaatst, omdat ze het niet wilden herbouwen op dezelfde plaats. He, dat was eigenlijk een vreselijke ramp. He, en eigenlijk een moord van 134 mensen. Het stadhuis is bewust opgeblazen. In een oorlog gebeurt dat natuurlijk. Alle hoge punten worden in zo'n situatie worden opgeblazen. Maar hier hebben ze het op een hele slinkse manier gedaan. He, door een korte lont te gebruiken en die aan te steken en vervolgens te vluchten. En de toren is precies gevallen op het stadhuis zelf. He, ze hebben niet geprobeerd om de toren in de straat te laten vallen. He, en dan hier op de parterre zaten dus 104, of bijna 200 mensen, waarvan 134 mensen omgekomen zijn. He, ja, wat, we hebben hier een platte grond, die hebben we vandaag allemaal laten zien, van het ingestorte stadhuis. He, er zijn een aantal, vooral in de grote ruimte zijn die bijna 134 mensen omgekomen. Er was een kleinere ruimte, er zijn wat gewonden onderuit gehaald. He, en achter die kleine ruimte was nog een telefoonpost van de Duitsers. Hè, en die waren er nog aanwezig tijdens die ramp. Hè, en die zijn er ook helemaal goed onderuit gekomen. En die hebben zelfs geholpen om met puin te ruimen in eerste instantie. En nou, toen dit helemaal gebeurd was dus in de volgende 's nachts is dit allemaal gebeurd. De volgende morgen zijn de bevrijders gekomen, de Schotten. Nou, die troffen hier een helemaal getraumatiseerde stad aan. He, mensen in diepe rouw. Iedere familie had wel familieleden verloren. Nou, dan bleek ongeveer 8% van de Heusse bevolking is in de oorlog omgekomen. Met het opruimen van hier de brokstukken. He, dus zijn ze de volgende morgen in de nacht hebben ze heel weinig gedaan. He, de volgende morgen zijn ze daar eigenlijk mee begonnen. Maar er was helemaal niks. He, er was hier geen elektriciteit, er waren geen gereedschappen, geen werktuigen om het op te ruimen. Daar hebben ze hier dagen over gedaan. Om de mensen eronder uit te halen, waren hier om de doden te begraven. Er waren geen kisten, er waren geen lijkzakken, helemaal niks. Er was hier alleen een paar boerderijen waren. He, die hadden een boerenplatte kar en daar werden dus de mensen in afgevoerd. In eerste instantie werden ze naar dokter Schimmel gebracht. Daar werden ze geïdentificeerd. He, dan werden ze werden de mensen op een platte kar gelegd. Zo goed en zo kwaad als het ging, want de Duitsers zaten aan de andere kant van de Maas. Constant werd er geschoten hier naar Heusden toe. He, als het eventjes rustig was, dan werd zo'n platte kar, werden de mensen opgelegd en dan gingen ze naar een van de begraafplaatsen. Is hier een begraafplaats aan de Herpse kant, de katholieke begraafplaats, en aan de andere kant daar Oud-Heusden, de protestante begraafplaats. Daar waren twee massagraven zijn daar gemaakt, hè, en daar werden de mensen dus vanaf die platte kar, hè, met de kleren aan, zoals ze hier onder het stadhuis uit waren gekomen, werden zo in die graven geschoven. He, degene die ze daar naartoe vervoerden was onder andere mijn schoonvader, Gerrit Klaren. He, en dan sprongen ze nog eventjes bij die mensen bij, dan legden ze een beetje recht, de kleren trokken ze een beetje recht. He, en zo heeft dat hier dagen en dagen geduurd. Nou, die mensen die dat gedaan hebben zijn overlevenden bij. We hebben hier een mooi film in 2009. Is er een herdenkingsfilm gemaakt. He, en ja, zie je dus mijn schoonvader en een overlevende Gerrit Meerman, Henk Meerman. He, die is er onderuit gekomen als 10-jarig kind. He,
Het is bijna niet voor te stellen wat hier eigenlijk allemaal gebeurd is. Als je dus het leest, 69 kinderen zijn hier omgekomen, waarvan de jongste 4 maanden was. He, dus er kwamen hier mensen, moeders onder het puin gehaald, zo met de kind in de armen. He, dus dat is hier gebeurd. Nou, en niet alleen, dus ook na de ramp zijn hier nog een kleine 20-tal mensen zijn hier omgekomen, omdat Heusden constant werd beschoten. He, dus heel veel mensen zijn uit Heusden gevlucht. He, en die zijn elders hier in de omgeving terechtgekomen, of bij familie, tot aan Eindhoven toe. He, en met kerstmis, toen is besloten om heel Heusden helemaal te ontruimen. Nou, dat is ook gebeurd. Nou, die mensen zijn dus na de bevrijding van Nederland zijn ze hier teruggekomen. En die kwamen hier in de stad helemaal verwoest. 77% van de gebouwen verwoest. He, 8% van de bevolking die was omgekomen tijdens de beschietingen. He, en eigenlijk was er hier niks van over. Alle huisraad was weg. He, het was, ja, hier hebben troepen gelegen. Het was een koude winter. Hebben een hongerwinter gehad. Het was een hele koude winter. Dus nou, hier was helemaal niks. Geen gas, elektriciteit, niks. He, dus alle meubels en zo die zijn hoogstwaarschijnlijk opgestookt. En als voor verwarming gezet. Een indrukwekkend verhaal. Ja, dankjewel. Eigenlijk is het een Heusden. Na de oorlog, na de bevrijding, is de Heusden eigenlijk nooit meer te boven gekomen. Dit was, ik ben zelf met een Heusdenster getrouwd. En dochter van Gerrit Klaren. He, maar het was hier, toen wij verkering hadden, was Heusden eigenlijk een hele verlopen stad. Een hele hoop open plekken in de stad. Alles verwaarloosd. Slecht verenigingsleven, slechte scholen. En toen is. En eind 60er jaren is men met de renovatie begonnen. En door burgemeester Scholten, een hele jonge gast, goed fanatiek. En die heeft hier dus vanuit het Rijk flink wat geld gekregen om Heusden om alweer op te bouwen. En gelukkig is het nu al een heel mooi en levendig stadje geworden. Dankjewel. Graag gedaan. Ja, mooi.